Hoi, welkom bij een nieuwe video. En jullie bepraten met je de 10 verschillen tussen Curaçao en Nederland. Het eerste verschil is de tijd. Hier is het namelijk kwartier. En iets, hoe laat is het bij hem? Het is hier nou 20 uur 6. Oké, 20 uur 6. 4 uur verschil dus. Nog een verschil, het waar. Het is nou namelijk begin maart en ik zit hier in mijn kwadmouwshirt, in mijn rokje, in een hangmat. Verschil nummer 3. Rug zet je geen voorrang. Het is gewoon rechtdoor, gaat voor. Dus moest heel goed opletten. Verschil nummer 4 binnen de bordskippen. Alles moet je namelijk importeerd worden vanuit het buitenland en daarom is het heel erg duur. Dit bakje yoghurt kost bijvoorbeeld 4 euro. En dit bakje maïsballen, ik 4 euro. Perenijsjes ongeveer 9 euro. Diepvriespizza, 7 euro. Verschil nummer 4 is het yield. Hier betalen ze namelijk maar Antilliaanse gulden. En dat verschil is ongeveer 2 keer. Dus dit is ongeveer 50 euro. Verschil nummer 6 is het eten. Ik sta nu binnen bij Plata Vieux. En dit is een soort markt, maar al je lokaal Curaçao's eten. Van banda die tot banda bouw. Chillen we op Curaçao. Hallo, ik ben hier nu met Jermaine. En jij woont hier? Ja. En wat is nou echt typisch Curaçao's eten? Typisch Curaçao's eten goed. Een boontje, lekker douche. En leguaan, eten jullie dat ook wel? Ja. Is dat lekker? Ja. Super lekker. Super lekker. Ze eten hier dus ik best wel volle leguaan. En daarom zeg ik nou, bij 30 likes ga ik leguaan eten. Nog een verschil. De douches. Het is weer namelijk al je lekker koud. Verschil nummer 8. Het ongedierte. In Nederland heeft vooral les van ratten of spinnen of dat soort dingen. Hier salamanders en leguanen en zo. Verschil nummer 9. De taal. Douchie is bijvoorbeeld een manier om je hond te spreken. Dus zo is het heel vaak. Hey douchie, dit is de taal papiament. Ik ken het zelf alleen nog net. Het laatste verschil binnen de bregen. Ik sta nu weer op de Pontjesbrug, die kennen we nog van de vorige video. En in Nederland in de bregen gewoon saaipen. En hoe gaat dat hier? Dan weer dit de video voor deze week. Vergeet net even te liken en te abonneren. En dan zie je de volgende keer weer vanuit Curaçao.